Medewerkers in Semar willen dezelfde afspraken als SRT maken had met werknemers van haar orenfabriek in Greensloon. Vakbond FNV is duidelijk over het doel van de staking. Nou, we willen dat de inflatieachterstand van afgelopen jaar en dit jaar wat gaande is, dat de werkgever dat repareert. En we willen eigenlijk dat mensen in Friesland, in Semar, bij SRT met dezelfde voorwaarden behandeld worden zoals in Groningen, in Hoge Zand. Dus eigenlijk dezelfde salarisverhoging krijgen ongeveer wat ze in Groningen hebben. De werknemers zijn verder benauwd dat SRT de regeling voor oudere medewerkers uitbouwen wil. Ja, ik vind het natuurlijk verschrikkelijk. Ik ben ook in begin 50 en ongeveer hier ben ik 61 en we hebben eigenlijk een beetje vrij zwaar werk. Dus het is een zware arbeidsomstandigheden hier. Nou ja, we willen hartstikke graag dat de oudere werknemers in principe een goede regelingen hebben. Maar de directeur van het bedrijf in Semar liet het niet beter bieden te kennen. We hebben net van de directeur te horen gekregen dat zijn mandaat al bereikt is. Dat hij daarom niet kon verder onderhandelen en iets fatsoenlijks op tafel leggen. We gaan op zoek naar zijn leidinggevende, naar zijn baas. Want als we met hem niet kunnen praten, dan zoeken we diegene wel op met wie we wel goede afspraken kunnen maken.